Hoi, Primoraten. Het is 5 jaar geleden ontstaan en inmiddels is het een beweging waar je niet meer omheen kan. Ik ben leerkracht, ik sta 3 dagen voor de klas, maar ik wilde heel graag nog wat meer doen met mijn leerkrachtkwaliteiten. Want ik ben ook onderzoeker, ik ben ook een innovator, ik ben ook iemand die zichzelf graag professionaliseert en ik wil onderwijs verder ontwikkelen. Want het kan beter, het moet beter en wij weten inmiddels hoe, dankzij Primoraten. Ik heb mijn werkgeluk weer helemaal terug. Ik ben niet alleen voor de klas heel erg goed bezig, maar ook binnen Primoraten maak ik echt het verschil voor de leerling in mijn klas, maar ook voor het onderwijs in brede zin van het woord. En daar ben ik super trots op. Samen met Daisy en Tom vertel ik je heel graag meer over wat Primoraten inhoudt en hoe je dit samen met jouw collega's ook op jouw school tot een succes kan ombouwen. Heel graag tot 13 juni.